niet altijd geweten wat ik graag wilde doen. Ik heb wel altijd geroepen, ja, ik ga in een reisbureau werken, maar dat heb ik eigenlijk nooit serieus genomen. Maar ik vond het wel altijd leuk als we ergens heen gingen en het was niet eens zo ver weg om er wel alles over te weten. Ik ben Kelly en ik volg de opleiding Travel and Hospitality. Ik zit nu in het tweede leerjaar. Na school eet ik altijd even iets en dan ga ik een stukje wandelen met mijn hond. In principe leer je heel veel over gebieden, zodat je eigenlijk in een reisbureau kunt werken. En de opleiding gaat ook over het hotelleven, dus dat je ook in principe achter de balie daar kunt gaan werken. En verder hebben we nog vakken als rekenen en marketing. En we hebben nog de talen in het eerste jaar Spaans en Duits. Landbouwgrond heb je dat niet. Ja? Je hebt daar geen klei, je hebt er vooral zand. In principe ga je het eerste jaar op Hollanddagen. Dan leer je wat meer over de toeristische regio's van je eigen land kennen. Tweede jaar ga je naar Spanje. En in het derde jaar ga je nog naar Rome. Vooraf in de les hebben we dan een bestemming gekozen. En daar moet je dan van alles over gaan weten. En dan kun je dat op de bestemming zelf, moet je dan als reisleider, moet je daar iets over kunnen vertellen. We zijn nu op mijn stageplek van Norbise Travel in Kerkrade. Dat is een touroperator en een reisbureau die nog de eigen busproducten maken zelf. Ik begin eigenlijk met op de mail te kijken. Er komen de folderaanvragen binnen en de boekingen die ik moet controleren. En dan is het eigenlijk vooral wachten op mensen die bellen of die binnenkomen en die mag ik dan helpen. Ja, dit is onze winterbrochure. Oké. Waar kunnen we dan allemaal naartoe? In principe werk ik op mijn stage zelfstandig. Er werken zo'n 7 mensen. Dus er zijn ongeveer 4 mensen die zich echt bezighouden met de reizen schrijven en de klanten helpen op het bureau. Wat verwachten we? Ja, dit is winterkerstopvang. Kun je die Berlijn nog een keer laten zien? We hebben een computerprogramma voor onze eigen reizen. En dan hebben we nog een programma waar we al onze reizen in hebben die niet van ons zijn, dus echte strandvakanties. Mijn reisbureau heeft geen studiereizen in principe. Maar de kans komt vaak voor dat als je op een reisbureau werkt, je ongeveer 1 keer per jaar op studiereis mag inderdaad. Om de klanten beter te kunnen informeren over een bestemming. En zal ik u inboeken dan? En hoe is de postcode? Na deze opleiding wil ik eigenlijk in een reisbureau gaan werken. Dan ben ik ook wel op zoek naar een reisbureau als Van der Biesen die dan wel hun eigen producten nog maken. Dat vind ik wel interessant. Ik kan in principe nog in een hotel gaan werken. Dan kun je dan als front office manager daar gaan werken. En je wordt ook een beetje bijgebracht over werken in een VVV-winkel of in een ANWB-winkel.